Bij mijn werk hoort dat je uitdeelt en ook dat je incasseert. En nou ja, als je niet kan incasseren, dan moet je niet uitdelen. Dan mijn werk is dat ik gewoon een beetje tekeer ga tegen de wereld. En als ik af en toe dan zelf een klap krijg, ja, dan moet je, zeg je zachtjes auw of je begint gewoon te lachen. Het beste is om gewoon te lachen. Mm-hmm. En toch wil een mens ernstig genomen worden. Bent u ooit bang geweest om niet meer ernstig genomen te worden? Dat men zegt, die Joep van Dijk, ja, die is... Ja, maar dat... Kijk, ik denk een deel... bijvoorbeeld mijn column op zaterdag, die wordt door heel veel mensen gelezen. En een deel dat het met me eens is, zal zeggen ja... En het serieus nemen. En een deel die mij toch al een onbeduidelijke lul vindt, die zal me niet... Zou zeggen, ja, daar heb je meer. Ook goed. Soms als mensen zeggen, ja, daar heb je meer. Dan, ja, klopt. Daar ben ik weer. En ik blijf op dingen hameren. En ik blijf op dingen rammelen. Op politiek gezien of wat dan ook. Ik heb nooit gevoeld dat ik ernstig genomen werd. Of niet ernstig. Ik denk altijd... ja, ik ben meer de luis in de pels of zo. Dat men toch denkt, als mensen zeggen, laat die eikel nou eens een keer zijn bek houden. Dan denk ik, ik heb bereikt wat ik wil bereiken. Ik denk dat ik ernstiger genomen word dan eigenlijk mijn bedoeling is. Mm-hmm. Ja, in jouw laatste column van gisteren is het dan, zaterdag, ja. Heb je het over de graai- en grabbelcultuur binnen banken. U maakt eigenlijk wel heel maatschappelijk geëngageerd columnstuk daarvan. Het is niet zomaar een grappig stukje dat u maakt. Nee, maar het is natuurlijk ook... Je hebt bij ons de ABN AMRO. Die heeft een onbeduidelijk verlies geleden. Die is gered door de staat. Nou ja, ook niet erg. Want mijn geld stond er ook. En dat is allemaal gebeurd. En nu krabbelen ze er een beetje bovenop. En dan het eerste wat de directie doet... is allemaal 100.000 euro erbij pakken, zelf. Dat vind ik interessant. Dat vind ik ontzettend interessant. Dus het hele personeel krijgt niks. En zelf zitten ze, die zakken die al helemaal overvol zijn, die wordt nog bijgepropt. Ja, daar moet je toch wel een vrolijk stukje over schrijven. Tonnetje erbij. En dat schrijf ik dan in de vorm dat ik met een meneer die aan mijn tafeltje dat komt vertellen. En dat is dan een vorm. Maar... ja, en of dat nou engagement is, het is ook gewoon gezonde boosheid. Dat je denkt van, stelletje eikels man, in die vieze, vuile, vette villa's. En maar bijstampen met dat geld. En nog meer geld, en nog meer geld. Het is gewoon, ja, normale verontwaardiging. Dat juist zij het pakken. Dat zij weer een ton erbij pakken. Terwijl ze al 6, 7 ton per jaar verdienen. Het is niet... nou, en dat verbaast me. En dan schrijf ik dat op. Is kwaadheid en boosheid een goede motor? Ja, maar je moet niet, wat ze wel zeggen, er is zo'n uitdrukking, wraak dient koud gegeten te worden. Je moet niet te kwaad zijn. Er moet wel een lach in zitten. Het moet wel een relativerende manier zijn. Ja, als je echt kwaad bent, dat lees je ook wel eens bij bepaalde columns. Dan denk je, oh, rustig. Er moet wel ook een soort... de relativering moet ook weer in de columnist zelf zitten. Je moet ook bedenken, ik ben maar een columnist. Ik ben maar een klein hoekje van de krant. Meer ben ik niet. Je moet jezelf niet al te serieus nemen. Je moet zelf... Je vroeg net van, ben je bang dat je ernstig genomen wordt? Je moet ook wel jezelf niet al te ernstig nemen. Want dan wordt het zielig. Dus er moet wel een soort lach in zitten. Het moet wel het publiek die column leest, die moet wel zien dat ik boos ben over wat die mannen pakken. Maar ja, dus er moet ook wel eigenlijk om gelachen worden. Dat die mannen, ja, als die mannen tegenkomen, moeten die mannen uitlachen. En die mannen moeten er toch een weekend lang een beetje last van hebben. Hoop ik. Ja, ik voel het. Hoe machtig bent u dan? Nou, het is wel een lekker gevoel. Ja. Dankjewel, Joep van Dijk. Okay.